Op de Dag van de Aarde werd er ook een Mars of Science gehouden. Wereldwijd gingen wetenschappers en andere geïnteresseerden de straat op om te demonstreren. Ze vinden dat de wetenschap steeds minder waardering krijgt. Tijd om het eens te hebben over het verschil tussen feit, mening, bewijs en interpretatie. Ga je echt te kijken wie de actievoerders zijn, dan zie je vooral anti-Trump en anti-rechts. Dan ben je geen sociaal wetenschapper, maar een social justice warrior. Wat is hier aan de hand? Er zou weerstand en verzet zijn tegen de wetenschap. Slechte mensen zouden zomaar feiten en bewijzen ontkennen. Dat klinkt heel erg raar, want over het algemeen wordt de wetenschap helemaal niet betwist. Als sterrenkundigen een nieuwe ontdekking doen in het heelal, dan vinden we dat allemaal machtig interessant. Als er een nieuwe technische uitvinding wordt gedaan, dan accepteren we dat allemaal zo snel dat de maatschappij binnen 10 jaar onherkenbaar kan veranderen. Als er een nieuw medicijn wordt ontdekt, dan vinden we dat allemaal geweldig. Maar als je aan de actievoerders vraagt wat er nou precies wordt betwist, dan kunnen ze slechts één voorbeeld geven. Het zal je niet verbazen, de klimaatverandering. Dan blijkt dat ze mensen alleen maar willen laten geloven dat de wetenschap hun geloof in klimaatverandering ondersteunt. Het gedoe is in 2010 begonnen met een artikel uit tijdschrift Nature waarin beweerd wordt dat de rechtse politiek anti-wetenschap is. Er werd toen een forum opgezet om in samenwerking met andere linkse activisten protestmassen te organiseren. Wie een andere mening heeft, wordt weggezet als anti-wetenschap. Bill Nye is een van hun grote Amerikaanse helden, terwijl hij niet eens een wetenschapper is en openlijk geroepen heeft dat hij iedereen met een andere mening in de gevangenis wil gooien. Dan weet je meteen weer met wat voor mensen je te maken hebt. Uiteraard wordt deze partijdigheid ontkend. Gesteld wordt dat het doel van de demonstratie het ondersteunen van de wetenschap en het bewijsgebaseerde onderzoek is. Ten eerste is er niet zoiets als de wetenschap. Er bestaan namelijk tientallen disciplines. Ten tweede is niet alles gebaseerd op bewijs. Bewijs vinden we vooral terug in de beta-wetenschappen, de natuurwetenschappen, techniek en de wiskunde. De hele discussie rondom de klimaatverandering gaat niet om het kale feit van de verandering die al bestaat sinds het ontstaan van de aarde. De actievoerders hebben vooral een politieke mening over hoe anderen zich moeten gedragen. Hoe gaat dat in zijn werk? De nulhypothese is dat er geen klimaatverandering is. Een alternatieve hypothese luidt dat er wel een effect is. Dan beginnen de spelletjes met de statistiek. Net zolang testen, effecten zoeken en toetsen aanpassen totdat er ergens een significant resultaat uit komt rollen, om vervolgens te concluderen dat er dus wel een effect is. Daar komen denkfouten van. Er ligt een feit en de wetenschap is de waarheid. Dus is alles wat daarna gezegd wordt ook maar meteen de waarheid. Sneeuw is wit, dus zij zijn intelligent. Gras is groen, dus GroenLinks is goed. Zo werkt dat niet. Klimaatverandering is een feit, maar heeft altijd bestaan. Ook toen er slechts 1000 mensen waren en we nauwelijks CO2 uitstoten. Blijkbaar verandert het klimaat sowieso wel, ook zonder ons gedrag. Maar dat wil de milieumafia natuurlijk niet horen. Andere ideeën zijn vies. Iedere wetenschapper weet dat je overal verbanden tussen kan vinden, maar dat een verband niet betekent dat er ook een oorzakelijk verband is. Elke keer als ik naar buiten wil om te filmen, gaat het regenen. Ben ik daar dan per definitie de oorzaak van? Nee dus. Je kan dan 1000 maal professor zijn, maar je woord heeft niet meer waarde dan de gemiddelde mening op YouTube. Dan proberen ze het maar weer met dooddoeners en drogredenaties. Wetenschappelijke feiten zijn waar, of je het er nou mee eens bent of niet. Ja, maar dat geldt alleen voor feiten en niet voor je mening en zeker niet voor je politieke interpretaties. Ja, maar het accepteren van de klimaatverandering betekent niet dat je ook X of Y hoeft te doen. Wees niet zo hypocriet. Het gaat je niet om erkenning van het feit. Het gaat je er alleen maar om dat je gelijk krijgt. Dat mensen zeggen dat links goed is. Dat ze accepteren wat je allemaal met de wereld wil doen. Ja, maar de wetenschap staat open voor correcties. Ja, maar alleen als iemand tot de elite behoort en het met jou eens is. Maar we moeten niet kiezen tussen bewijs en onnozelheid. Weet je wat pas onnozel is? Een willekeurig feit kiezen en eisen dat mensen je in alles gelijk geven. Maar we moeten respect hebben voor onderzoeksresultaten. Ja, maar niet voor social justice warriors. Wetenschap zou niet partijdig zijn, maar waarom dan die politieke retoriek tijdens demonstraties? De schuld van Trump roepen ze, want hij stopt subsidies en sluit universiteiten. Dat is te makkelijk. Van oudsher is de wetenschap een nogal links bolwerk. Ik ben zelf 2 keer ontslagen bij de UvA omdat ik terecht zou zijn en niet wilde frauderen met statistieken om maar een effect te vinden. Ik heb zelfs zwijggeld gehad. Daar kwamen ze altijd mee weg, maar dankzij het internet lukt dat steeds moeilijker. Decennia lang konden ze hun eigen linkse mensen aannemen en zeer selectief onderwerpen onderzoeken. Controversiële onderwerpen mochten niet eens onderzocht worden. Alles moest politiek correct zijn. Mijn professor had gewoon een poster van de PvdA op zijn kamer hangen. Wat Trump doet, is de subsidies voor dit misbruik stopzetten. Wat mij betreft terecht. Dat zouden ze in Nederland ook moeten doen. Al die zogenaamde progressieven zijn helemaal niet geïnteresseerd in de feiten. Laat staan in alle feiten. Ze misbruiken studies die in feite wat anders zeggen. Ze plukken er de kersen uit, maar de meesten weten niet eens waar ze over praten. Ze hebben de data nooit zelf geanalyseerd en praten klakkeloos anderen na. Tot zover de academische vrijheid. Laat je niet van de wijs brengen. De wetenschap wordt niet betwist. Alleen hun onzin wordt niet langer serieus genomen. Donald Trump wil de wetenschap loskoppelen van onzin, domme interpretaties en politiek. En dat is een goede zaak.